أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Verwijzend naar de zegeningen van de heilige Koran stelt de beloofde Messias alayhi salam op één plaats. De deur naar zijn zegeningen zal altijd open blijven. En het zal verlicht en zichtbaar blijven zoals het was ten tijde van de heilige profeet sallallahu alayhi wasallam. De beloofde Messias alayhi salam stelt verder: het is waar dat de meeste moslims de heilige Koran hebben verlaten. Desondanks zijn de pracht, de zegeningen en de effecten van de heilige Koran altijd levend en vers. In dit tijdperk ben ik gezonden als een bewijs hiervan. Allah de Almachtige heeft zijn mensen altijd op het juiste moment gestuurd, zoals hij heeft beloofd. Inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu lahafizun. Voorwaar, wij zelf hebben deze vermaning neergezonden. En wij zullen er zeker de bewaker van zijn. In deze tijd heeft Allah de Almachtige, de ware dienaar van de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam, gezonden voor de verspreiding van de heilige Koran en om deze te beschermen. Allah de Almachtige leerde de beloofde Messias sallallahu alaihi wasallam de waarheden die voor de mensen verborgen waren en vestigde via hem een fontein van de zegeningen van de Koran. De beloofde Messias sallallahu alaihi wasallam kwam om de wet van de heilige Koran in de wereld te vestigen. Het is echter zeer betreurenswaardig dat de zogenaamde geleerden het tot hun enige doel hebben gemaakt om hem vanaf het allereerste begin tegen te werken. Zij willen eenvoudigweg niet luisteren naar enig argument of rationeel punt en proberen de massa's te misleiden. Ze zijn niet alleen verstoken van kennis en wijsheid, maar ze plaatsen ook hindernissen voor degene die door de Almachtige God is gezonden om de mensen deze waarheden te leren. En ze beschouwen dit als een dienst aan de heilige Koran. In Pakistan worden deze geleerden om de zoveel tijd woedend en om goedkoop in de publiciteit te komen. Sluiten ook politici en regeringsfunctionarissen zich bij hen aan en plegen zij onder verschillende voorwendsels wreedheden tegen Ahmadis. Onlangs hebben deze mensen geprobeerd Ahmadis valselijk te beschuldigen van het veranderen van de heilige Koran en gebrek aan respect ervoor. Moge Allah de Almachtige ons beschermen tegen hun kwade plannen en snel de middelen verschaffen
voor de vrijlating van de Ahmadis die zij met deze valse en onrechtvaardige beschuldigingen hebben opgesloten. Niettemin, zoals ik al zei, is het in dit tijdperk alleen door het licht van de leringen van de beloofde Messias salam dat men in staat is de kennis en wijsheid van de heilige Koran te verwerven. En het is de Ahmadiyya moslimgemeenschap alleen die deze taak over de hele wereld uitvoert. Vandaag zal ik de inzichten en waarheden vermelden die de beloofde Messias salam ons in zijn uitspraken en geschriften heeft gegeven met betrekking tot de grootsheid, het belang, de rang en de status van de heilige Koran. Met betrekking tot het feit dat de heilige Koran een volledige en perfecte leer is, verklaart de beloofde Messias salam bij een gelegenheid: het is mijn overtuiging dat de heilige Koran perfect is in zijn leer en dat er geen waarheid in is weggelaten. Zoals Allah de Verhevene heeft gezegd: Nazzalna alayka al-kitaba tibyanan li kulli shay'. Dat is, wij hebben u het boek neergezonden dat een uiteenzetting van alles is. Verder verklaart hij: Ma farratna fil kitabi min shay'. Dat wil zeggen, wij hebben niets uit het boek weggelaten. Maar daarnaast geloof ik ook dat het niet de plicht is van elke molvi en geleerde om alle religieuze zaken uit de heilige Koran te kunnen uiteenzetten en alle juiste details ervan volgens de goddelijke wil uiteen te zetten. Niet iedereen heeft het vermogen gekregen om het uit te leggen en van commentaar te voorzien, noch om diep te graven om de parels van kennis en begrip te vinden en te verkrijgen. In feite verklaart de beloofde Messias salam: dit is de taak in het bijzonder van hen die door middel van profeetschap of grote heiligheid geholpen zijn met de goddelijke openbaring. Voor hen die niet de ontvangers zijn van de goddelijke openbaring en niet bevoegd zijn om de inzichten van de Koran uiteen te zetten, geldt dat zij, zonder te trachten de waarheden van de Koran eruit te halen en deze zelf te interpreteren, van ganser harte al die gebruiken moeten aanvaarden, die door de generaties zijn overgeleverd en gevestigde praktijken zijn. Er zijn veel commentatoren van de heilige Koran aan wie Allah de Almachtige geen vaardigheid, geen kennis of geen begrip heeft gegeven. In plaats van met verkeerde interpretaties te komen, zouden zij voorrang moeten geven aan en handelen naar de vroegere commentatoren die zijn heen gegaan, die vervuld waren van vroomheid en het pad der rechtschapenheid bewandelden, en die de imams waren en verschillende commentaren hebben geschreven. En zij moeten trachten te handelen naar de fundamentele leringen van de heilige Koran. De beloofde Messias salam verklaart: degenen die verlicht zijn met de goddelijke openbaring, behoren tot de gezuiverden. Voor hen is het de weg van Allah dat hij hen van tijd tot tijd de verborgen details van de heilige Koran onthult. Dit zijn de uitverkoren dienaren van Allah de Almachtige, aan wie Allah de diepe kennis van de heilige Koran openbaart. De beloofde Messias salam verklaart verder: en hij maakt hun duidelijk dat de heilige profeet sallallahu alayhi wasallam geen bijkomende leer heeft gegeven. Sommige mensen beweren dat in sommige ahadith een dergelijke uitspraak wordt gevonden. Maar wanneer Allah de Almachtige kennis en begrip van de heilige Koran schenkt, wordt begrepen dat de heilige profeet sallallahu alayhi wasallam niets buiten de grenzen van de heilige Koran heeft verklaard. De beloofde Messias salam verklaart: integendeel, de authentieke ahadith beschrijven slechts de details van de principes en richtlijnen die in de heilige Koran staan. Doordat hun dit inzicht wordt verschaft, wordt het wonder van de heilige Koran aan hen geopenbaard. Er zijn bepaalde punten genoemd in de hadith, waardoor details en commentaar van sommige verzen worden gevonden. En het begrip van de heilige Koran gaat verder open voor zulke mensen. De beloofde Messias salam verklaart: en de waarheid van die verzen wordt hun duidelijk, waarin Allah, de Verhevene, zegt dat er niets is weggelaten
uit de heilige Koran. In dit tijdperk heeft Allah de Almachtige de beloofde Messias al-Islam gezonden om kennis en begrip van de heilige Koran te schenken. Verder verklaart de beloofde Messias al-Islam, terwijl hij uitlegt dat het primaire middel om leiding te verkrijgen de heilige Koran is. Het is mijn overtuiging dat er 3 dingen zijn die God de Almachtige u heeft geschonken voor uw leiding. Het allereerste is de Koran, waarin sprake is van Gods eenheid, zijn macht en zijn grootheid, en waarin de beslissing is genomen over de meningsverschillen tussen de Joden en de christenen. Men is het er bijvoorbeeld niet mee eens dat Jezus, zoon van Maria, salam, aan het kruis werd gedood en vervolgens vervloekt werd, en dat zijn hemelvaart niet dezelfde was als die van de andere profeten. Dat wil zeggen, het is het geloof van de Joden dat Allah de Almachtige, profeet Jezus, salam, niet heeft gezegend met zijn nabijheid. En dus weerlegt de heilige Koran juist dit idee door te verklaren dat deze aantijging tegen profeet Jezus salam onjuist is. De beloofde Messias salam verklaart verder: verder is het bij de Koran verboden dat jullie iets anders dan God aanbidden. Geen mens, geen dier, geen zon, geen maan, geen ster, geen wereldse voorzieningen en ook niet jullie zelf. In de heilige Koran heeft Allah de Almachtige elke vorm van associatie met God verboden en duidelijk uitgelegd. Wees dus waakzaam en doe geen enkele stap in strijd met de leer van God en de leiding van de Koran. Ik zeg jullie van ganser harte dat wie ook maar 1 klein gebod van de 700 geboden van de heilige Koran negeert, de deur naar de verlossing eigenhandig op zichzelf sluit. De Koran heeft de weg naar ware en volledige verlossing geopend, en alle andere wegen zijn slechts schaduwen vergeleken met de Koran. Lees dus de Koran met grote bedachtzaamheid en heb hem zeer lief. Een liefde zoals u die nog nooit hebt getoond. Want zoals God mij heeft aangesproken en geopenbaard dat al-khayru kulluhu fil Qur'an, dat is, elke vorm van goed is vervat in de Koran. Dit is zeker de waarheid. Wee de mensen die iets anders een voorrang geven boven de Koran. De bron van al uw succes en verlossing ligt in de heilige Koran. Er is geen religieuze behoefte van jullie die niet in de Koran gevonden kan worden. De getuige van uw waarachtigheid of uw valsheid op de dag des oordeels is de Koran. En er is geen ander boek onder de hemelen dat u zulk een directe leiding kan geven. Dit betekent dat de Koran noodzakelijk is als medium voor religieuze leiding. Wie deze leer en aanpak volgt en zijn volgelingen op deze wijze adviseert, is hij in staat de heilige Koran op enigerlei wijze te veranderen? Zij zouden dit punt moeten begrijpen. Dan verklaart de beloofde Messias salam: God is jullie zeer barmhartig geweest door jullie een boek als de Koran te schenken. Ik zeg jullie dat als het boek dat aan jullie is voorgedragen aan de christenen was voorgedragen, zij niet zouden zijn omgekomen. En indien deze gunst en leiding die u is geschonken aan de Joden was verleend, in plaats van de Torah, zouden sommige van hun secten de dag des oordeels niet hebben ontkend. Waardeer daarom deze gunst die u is verleend. Het is een zeer kostbare gunst. Het is een grote rijkdom. Als de Koran niet was geopenbaard, zou de gehele wereld niet meer zijn geweest dan een smerige, halfgevormde klomp vlees. De Koran is een boek waar tegenover alle andere leiding niets is. Het evangelie werd geopenbaard door de Heilige Geest, die verscheen in de vorm van een duif. Dit is wat men beweert, dat Gabriel verscheen aan Jezus in de vorm van een duif. Een schepsel dat zo zwak en broos is, dat zelfs een kat het kan pakken.
Zo zonken de christenen dag na dag weg in een put van zwakheid, totdat er geen spoor van spiritualiteit meer in hen te vinden was. Nu blijkt uit de statistieken dat de meerderheid van de christenen het christendom verwerpt en het verlaat, omdat zij er geen spiritualiteit in vinden. Helaas handelen de moslims er niet naar, ondanks dat zij de heilige Koran hebben, en profiteren daarom niet van de spiritualiteit ervan. Bovendien verwerpen zij degene die Allah Almachtig heeft gezonden om deze kennis en begrip te verspreiden. De beloofde Messias ﷺ vervolgt: het hele fundament van hun geloof rust op een duif. Daarentegen verscheen de Heilige Geest van de Koran in zo'n prachtige vorm, dat hij de hele aarde en hemel met zijn wezen vulde. Hoe kan de duif vergeleken worden met de grootste manifestatie die in de Heilige Koran genoemd wordt? De Koran kan iemand binnen een week zuiveren als hij naar letter en geest wordt gevolgd. Als je naar zijn geboden handelt, kan hij je binnen een week zuiveren. De Koran kan je maken zoals de profeten, zolang je er zelf niet van vlucht. Met andere woorden, als iemand perfect handelt naar alle leringen van de Heilige Koran en hij houdt zich aan elk gebod, dan kan hij doordrenkt worden met de tint van de profeten. Dit is de hoogste rang waaraan men zegeningen kan ontlenen door de gunsten van de Heilige Koran. De beloofde Messias ﷺ zegt vervolgens: welk ander geschrift naast de Koran geeft zijn lezers vanaf het begin hoop en leert het gebed: Ihdinas sirat al-mustaqim, sirat al-ladhina an'amta alayhim. Dat wil zeggen, leid ons op het pad van de zegeningen, waarop de mensen uit het verleden werden geleid, de profeten, de boodschappers, de waarachtigen, de martelaren en de rechtvaardigen. Houd dus moed en wijs de uitnodiging van de Koran niet af. Want hij verlangt ernaar jullie dezelfde zegeningen te schenken als aan hen die er voordien waren. Evenzo vermeldt de beloofde Messias ﷺ dat het tweede middel van leiding na de heilige Koran de sunnah van de heilige profeet ﷺ is. En het derde middel zijn de ahadith, want deze kwamen na een periode van vele jaren. Eerder na meer dan 100 jaar, mits deze ahadith niet in strijd zijn met de Koran en de sunnah. Terwijl hij instructie gaf over het eren van de heilige Koran, vermeldde de beloofde Messias ﷺ dat degenen die de Koran eren in de hemel geëerd zullen worden. Dit verklarend zegt de beloofde Messias ﷺ: het is een dwingend gebod voor jullie om de heilige Koran niet als een weggegooid ding achter te laten. Uw leven hangt hiervan af. Zij die de Koran eren, zullen in de hemel geëerd worden. Word niet volledig afkerig van de heilige Koran. Laat hem niet in de steek om er niets mee te doen. Reciteer hem regelmatig en volg zijn leiding, want zij die de Koran eren, zullen in de hemel geëerd worden. Zij die de Koran een voorrang geven boven elke hadith en elk ander gezegde, zullen voorrang krijgen in de hemel. Vandaag de dag is er geen boek op aarde voor de mensheid behalve de Koran. De zonen van Adam hebben geen andere boodschapper en bemiddelaar dan Mohammed, de uitverkorene. Vrede en zegeningen van Allah zij met hem. Span u daarom in om ware liefde voor deze profeet van glorie en majesteit te cultiveren en geef niemand boven hem voorrang, zodat u in de hemel gerekend wordt tot degenen die de verlossing hebben bereikt. Onthoud dat verlossing niet iets is dat na de dood tot uiting komt. Integendeel, de ware verlossing toont haar licht in deze wereld. Sommige mensen zijn zo standvastig in hun geloof dat het licht van het heil zich in dit leven aan hen openbaart. En dat zij op hun beurt bereid zijn alle vormen van wreedheid te trotseren. Een zeer recent voorbeeld hiervan is het martelaarschap van onze broeders in Burkina Faso. De beloofde Messias ﷺ vervolgt: wie is degene die verlossing bereikt? Dat is degene die gelooft dat God waarachtig is en dat Mohammed, vrede en zegeningen van Allah zij met hem,
de bemiddelaar is tussen God en zijn schepping, en dat er onder de hemel geen boodschapper is die in rang gelijk is aan hem. Nog is er een boek dat in rang gelijk is aan de Koran. God heeft niet gewild dat iemand eeuwig zou blijven leven, maar deze uitverkoren profeet leeft eeuwig. Een andere beschuldiging wordt hier weerlegd dat wij, God verhoede, de heilige profeet sallallahu alayhi wasallam onteren. Verder, met betrekking tot het feit dat de Koran de Khatam al-Qutub is, verklaart de beloofde Messias al-Islam, de heilige profeet sallallahu alayhi wasallam is het zegel der profeten en de heilige Koran is het zegel der boeken. Er kan dus geen ander geloof of gebed zijn. Iemand kan geen heil bereiken als hij afziet van wat de heilige profeet sallallahu alayhi wasallam heeft gezegd of aangetoond en wat in de heilige Koran staat. Wie deze verlaat, is gebonden aan de hel. Dit is ons geloof en onze overtuiging. Men moet echter niet vergeten dat de deur naar openbaring en goddelijke conversatie openstaat voor deze umma. Allah de Almachtige spreekt en deze deur van het gesprek is open, niet gesloten. En deze deur is een voortdurend bewijs van de waarachtigheid van de heilige Koran en de waarachtigheid van de heilige profeet sallallahu alayhi wasallam. Daarom heeft de Almachtige God in Surah Fatiha het volgende gebed geleerd: Ihdina sirat al-mustaqim, sirat al-ladhina an'amta alayhim. Ghayr al-maghdubi alayhim, wal ad-dallin. De beloofde Messias al-Islam verklaart verder: het gebed dat geleerd wordt naar het pad van wie Gods gunst is geschonken, verwijst naar het zoeken naar de wonderen van de profeten, vrede zij met hen. Het is duidelijk dat het wonder dat aan de profeten, vrede zij met hen, is geschonken, goddelijk inzicht is. Deze gunst werd hun geschonken door openbaring en goddelijke conversatie. Daarom moeten ook jullie dit zoeken. Denk dus na over deze beloning. Hoewel de heilige Koran ons dit gebed leert, werpt dit gebed geen vruchten af? Is er niemand in deze umma die deze gunst kan verkrijgen? Jullie doen dit gebed en in feite heeft Allah de Almachtige ons bevolen dit gebed te doen. Bijgevolg kunnen zij die ernaar streven deze rang te bereiken, het bereiken. De beloofde Messias al-Islam verklaart: hoe vreemd is de toestand van de moslims, dat ondanks dat Allah de Almachtige hen dit gebed heeft geleerd, zij nog steeds zeggen dat zelfs niet één persoon deze status kan bereiken. Laat staan, velen. Blijkbaar is er niemand in de umma die deze rang kan bereiken. De beloofde Messias al-Islam verklaart verder: volgens hen is deze deur nu voor eeuwig gesloten. Onteert een dergelijk geloof de islam en de heilige profeet sallallahu alayhi wasallam, of stelt het zijn superioriteit vast? Jullie leggen de schuld bij ons. Dus jullie moeten antwoorden waarom jullie een deur sluiten die in strijd is met een gebed dat door Allah de Almachtige zelf is geleerd. Wie is er werkelijk schuldig aan het lasteren van God? Jij of wij? De beloofde Messias al-Islam vervolgt: ik zeg naar waarheid dat wie dit geloof aanhangt, de islam te schande maakt en de essentie van de sharia niet heeft begrepen. Een van de doelstellingen van de islam was niet alleen om de mensheid in staat te stellen de eenheid van God verbaal te verkondigen, maar om het werkelijk te geloven. Men moet zich niet alleen de hemel en de hel voorstellen, maar er werkelijk in geloven en in dit leven zelf een hemelse verrukking ervaren. Men zou zulke deugden moeten tonen om van dit leven een paradijs te maken en redding te verkrijgen van de zonden waarin de mens met woeste trekken ondergedompeld is. De beloofde Messias al-Islam verklaart verder: dit was en is nog steeds het grote en buitengewone doel van de islam. Een zuiver doel dat geen enkel ander volk uit zijn godsdienst kan voortbrengen. Niemand kan zijn gelijke voortbrengen. Iedereen kan beweringen doen, maar is er iemand die het kan aantonen? Vandaag de dag moeten de volgelingen van de beloofde Messias a.s. deze rang bereiken. De wereld moet hiervan op de hoogte worden gesteld. Wij moeten degenen die ons als ongelovigen bestempelen laten zien dat Ahmadis niet slechts oude verhalen naar voren brengen,
maar de vaste overtuiging hebben dat Allah de Almachtige ook vandaag nog zijn genade schenkt aan degenen die in het levende boek en de levende profeet geloven. Wij geloven met overtuiging dat Allah de Almachtige ook vandaag nog spreekt. De beloofde Messias ﷺ verklaart dan: Allah de Almachtige heeft ons een profeet geschonken die het zegel der gelovigen, het zegel der verstandigen en het zegel der profeten is. Op dezelfde wijze heeft God hem een boek geopenbaard dat een samenvoeging is van alle boeken en het zegel der boeken. De heilige profeet sallallahu alaihi wasallam, die het zegel der profeten is, bracht het profeetschap tot voltooiing. Maar met de voltooiing van het profeetschap wordt niet bedoeld dat hij het tot een einde bracht, zoals iemand die iemand doodwurgt. Want er is geen glorie in het op deze manier tot een einde brengen van iets. Integendeel, wat werkelijk bedoeld wordt met dat de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam de laatste profeet is dat hij het profeetschap op zijn hoogtepunt heeft vervolmaakt. Met andere woorden, de vele wonderen die de profeten vanaf Adam tot en met Jezus, zoon van Maria, zijn geschonken, hebben hun hoogtepunt bereikt in de persoon van de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam. De heilige profeet sallallahu alaihi wasallam is dus vanzelfsprekend het zegel der profeten. Op dezelfde manier zijn alle leringen, leiding en kennis die in verschillende boeken zijn overgeleverd, uitgemond in de heilige Koran, het zegel der boeken. De beloofde Messias ﷺ verklaart verder de titel zegel der profeten waarmee de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam is aangesproken. Vereist inherent dat het aan hem geopenbaarde boek ook het zegel der boeken is, dat alle perfectie bevat. En inderdaad, het bevat alle perfectie. Het is een grondbeginsel van de goddelijke openbaring dat de grootsheid en kracht van de openbaring in verhouding staat tot de zuiverende kracht en de innerlijke volmaaktheid van de ontvanger. De zuiverende kracht en innerlijke volmaaktheid van de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam was de meest verheven en onovertroffen door enig ander, nog in het verleden, nog in de toekomst. Hij bereikte de hoogste graad van perfectie zoals er nooit geweest is, noch zal zijn. Zelfs dan beweren mensen dat, God verhoede, we de beloofde Messias ﷺ boven de heilige profeet ﷺ beschouwen en hem lasteren. Na het horen van deze woorden kan ieder verstandig en rechtvaardig mens nooit zeggen dat een Ahmadi godslasterlijk is tegenover de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam. De beloofde Messias sallallahu alaihi wasallam verklaart vervolgens: daarom is de heilige Koran ook hoger in rang en status dan alle voorgaande boeken en geschriften. Geen enkel ander geschrift heeft ooit deze rang bereikt, omdat het vermogen en de zuiverende kracht van de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam zo diepgaand was. En omdat hij een niveau van perfectie bereikte dat hem naar de top verhief. In een dergelijk stadium is ook de heilige Koran die aan hem werd geopenbaard, volmaakt, zoals de wonderen van het profeetschap hun hoogtepunt bereikten en de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam en perfectie bereikten. Zo bereikten ook de wonderen van de openbaring perfectie in de heilige Koran. Hij is het zegel der profeten en zijn geschrift is het zegel der boeken. De beloofde Messias ﷺ verklaart hoe verheven en wonderbaarlijk de wonderen der openbaring ook kunnen zijn. In alle opzichten is het boek van de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam het toppunt. Alle verheven normen en edele aspecten die zijn wonderbaarlijke karakter en gezag vestigen, zijn allemaal te vinden in de heilige Koran. De volmaaktheid van de heilige Koran wordt gezien en zijn wonderbaarlijke karakter wordt bewezen vanuit elk gezichtspunt. Dat wil zeggen vanuit het aspect van de voortreffelijkheid van de samenstelling, van de volgorde van zijn onderwerpen, van zijn leer en zijn volmaaktheid en van de vruchten van zijn leer. Daarom heeft de heilige Koran zijn gelijk niet geëist vanuit een bepaald aspect, maar heeft hij een algemene uitdaging gegeven die een gelijkenis eist vanuit elk aspect. Hij heeft een uitdaging gegeven vanuit elk aspect, omdat de Koran
alle verschillende aspecten omvat. Of het nu is vanuit het perspectief van de uitmuntendheid van de samenstelling, de betekenis en de strekking ervan, de leringen, de profetieën of zaken van het ongeziene, die in de Koran worden genoemd. Vanuit welk oogpunt men het ook bekijkt, het is een wonder. Toen, tijdens zijn bijeenkomst, zei de beloofde Messias ﷺ, men mag nooit vergeten dat de heilige Koran, die het zegel der boeken is, niet slechts een verzameling verhalen is. Zij die door hun misvattingen en onoplettendheid de heilige Koran hebben beschouwd als een loutere verzameling verhalen, hebben hun vermogen om de waarheid te onderscheiden niet benut. In feite heeft dit boek verhalen uit het verleden genomen en er zelfs filosofieën van gemaakt. De genoemde verhalen zijn gepresenteerd als filosofieën. Er zitten lessen en diepgang in. De beloofde Messias ﷺ stelt verder: het is een grote gunst voor alle andere boeken en profeten dat het deze verhalen tot filosofieën heeft gemaakt. Anders zouden zulke verslagen vandaag de dag worden bespot. Een andere zeging van Allah de Almachtige is dat in dit intellectuele tijdperk waarin de kennis over de realiteit van alles wat in deze wereld is en de eigenschappen van de dingen blijven toenemen, Hij een orde heeft ingesteld voor hemelse kennis en het blootleggen van de waarheden ervan. Er zijn vele deskundigen op verschillende gebieden. Er zijn verschillende aspecten van de wetenschap en ook andere gebieden waarin de wereld vooruitgang blijft boeken. Verder onderzoek blijft gedaan worden en zo schiep hij een orde. En deze orde kan alleen begrepen worden door het verkrijgen van kennis uit de heilige Koran. Vervolgens, met betrekking tot het feit dat er overeenstemming is tussen wetenschap en religie, verklaart de beloofde Messias ﷺ: al deze leringen werden in de tijd van Fadi Awaj als onbeduidend beschouwd. En zij werden in het wetenschappelijke tijdperk bespot. Deze misvattingen hadden zich verspreid in de tijd van duisternis en onwetendheid, toen er slechts enkele geleerden in de islam te vinden waren. Mensen spotten, wetenschappers bespotten en vroegen zich af wat dit was. Echter, met de komst van de beloofde Messias ﷺ en door zijn commentaar en uitleg en door de diepgang van de kennis ervan aan te tonen, zegt de beloofde Messias ﷺ: de heilige Koran werd gepresenteerd op een geleerde manier en als een filosofie. Moslims zouden Allah de Almachtige dankbaar moeten zijn dat Hij in dit tijdperk volgens zijn belofte zijn uitverkorene zond om de ware leer van de heilige Koran te presenteren, die alle onwetende beschuldigingen die tegen de islam werden geuit, uit de weg ruimde. Vervolgens verklaart de beloofde Messias ﷺ met betrekking tot het belang dat hij hechtte aan het geloof in de heilige Koran en het volgen ervan en het van vitaal belang achten voor iemands geloof. Ik beschouw zelfs de geringste afwijking van het aanhangen van de heilige Koran en de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam als ongeloof. Het is mijn mening dat wie hiervan ook maar in het geringste afwijkt, gedoemd is tot de hel. Hij vervolgt: niet alleen heb ik dit geloof in toespraken genoemd, maar ik heb dit duidelijk vermeld in ongeveer 60 van mijn publicaties. Dit baart mij zorgen en blijft dag en nacht in mijn gedachten. De beloofde Messias ﷺ verklaart verder: onze tegenstanders zijn er snel bij om edicten van ongeloof tegen ons uit te vaardigen. Als zij iets van ons hebben gehoord, dan eist de rechtvaardigheid dat zij, met behoud van de vrees voor Allah de Almachtige, ons vragen of wij zoiets wel of niet hebben gezegd. Als dat zo is, dan kunnen zij zeggen dat het niet in overeenstemming is met de islam en dat wij het moeten uitleggen. Maar dat is niet het geval. Hij vervolgt: het kan ze helemaal niet schelen. Ze zijn er gewoon op uit om verordeningen van ongeloof uit te vaardigen.
Wat wij hebben gezegd is in het licht van de leer van de islam en de heilige Koran. Dit is ons geloof, waarmee onze daden in overeenstemming zijn. Met betrekking tot de overeenstemming tussen de heilige Koran en de natuurwet verklaart de beloofde Messias ﷺ: zuiver en volledig zijn de leringen van de heilige Koran, die elke tak van de menselijke boom voedt. De heilige Koran legt niet slechts de nadruk op één enkel aspect. Soms roept hij op tot vergeving en vergiffenis, mits die vergiffenis het meest verstandig is. Andere keren leert hij dat een dader in het licht van de juiste tijd en plaats moet worden gestraft. Hij leert te vergeven in sommige omstandigheden en te straffen in andere. De heilige Koran is dus een weerspiegeling van de door de Almachtige God ingestelde natuurwet die wij om ons heen zien. Het is redelijk te denken dat Gods woorden en daden met elkaar in overeenstemming moeten zijn. Dat wil zeggen dat de wijze waarop Gods daden zich in de wereld manifesteren het noodzakelijk maakt dat de leringen in het ware boek van de Almachtige God met elkaar in overeenstemming zijn. In de natuurwet zien we dat er gevallen zijn waarin Allah de Almachtige vergeeft. Er zijn tijden waarin Hij straft en andere waarin Hij over het hoofd ziet. En hetzelfde principe zou moeten worden weerspiegeld in de religieuze leer en in het religieuze geschrift. En het wordt inderdaad gevonden in de heilige Koran. De beloofde Messias ﷺ vervolgt: het is niet zo dat de daden het ene laten zien en de woorden het andere. Wij vinden dat de Almachtige God niet altijd mild en genadig is, maar dat Hij de boosdoeners straft, door hen verschillende rampen te laten doorstaan. Dergelijke rampen worden ook in eerdere geschriften genoemd. Onze God is niet alleen barmhartig, Hij is ook wijs en zijn toorn is ook machtig. Het ware boek is dat wat in overeenstemming is met zijn natuurlijke wet, en het ware goddelijke woord is dat wat niet in strijd is met zijn handelen. Wij hebben niet waargenomen dat God altijd barmhartig en mild is voor zijn schepping, en dat zij nooit onheil moeten ondergaan. Door mij heeft de Almachtige God zelfs nu gewaarschuwd voor een grote en catastrofale aardbeving voor de onreinen die hen te gronde zal richten. Dit was in de tijd dat de beloofde Messias ﷺ over een aardbeving had voorspeld. Dan verklaart de beloofde Messias ﷺ: alleen de heilige Koran in deze wereld heeft God en zijn eigenschappen voorgesteld in overeenstemming met de natuurwet, die door het werk van God wordt erkend en in de menselijke natuur en het menselijk geweten is ingeprent. De God van de christenen is beperkt tot de bladzijden van de evangeliën. En zij zijn zich niet bewust van de God die de evangeliën niet hebben kunnen bereiken. Maar de God die door de heilige Koran wordt voorgesteld, gaat niet verloren voor wie verstand heeft. Daarom is de ware God de God die door de heilige Koran wordt voorgesteld. Waar men ook woont, welke godsdienst men ook aanhangt, zelfs atheïsten zien de schepping van de wereld en zijn er tot op zekere hoogte zeker van dat God bestaat. Velen houden vast aan dit geloof in overeenstemming met hun voorouderlijke religies. In elk geval vervolgt de beloofde Messias ﷺ: de God van de heilige Koran is Hij die zichzelf manifesteert, in tegenstelling tot die van de christenen. Hiervan getuigen de menselijke natuur en de natuurwet. De beloofde Messias ﷺ verklaart: alleen die godsdienst is waar die aantoont dat God ook in dit tijdperk hoort en spreekt. In een ware godsdienst getuigt God van zijn bestaan door een goddelijk gesprek. Het zoeken naar God is een moeilijke zaak. Het is geen zaak van wereldse filosofen en wijzen. Observatie van hemel en aarde leidt slechts tot de conclusie dat hoewel ordelijkheid erop wijst dat het universum een schepper moet hebben, het nog geen bewijs is dat zo'n schepper ook werkelijk bestaat. Er is een groot verschil tussen wat zou moeten zijn en wat is. De heilige Koran is het enige boek dat zijn bestaan als een feit uiteenzet en niet alleen aanspoort tot het zoeken naar God, maar hem manifest maakt. Er is geen ander boek dat het verborgen wezen openbaar maakt.
Het bewijs van het bestaan van de Almachtige God kan worden gevonden in de Heilige Koran, terwijl hij de superioriteit van de Koran over de evangeliën en andere religieuze geschriften vermeldt, zegt de beloofde Messias salam. De Heilige Koran is een volmaakt en levend wonder. Het is zo'n wonder dat in geen enkel tijdperk overbodig wordt. Nog kan iemand de werkzaamheid ervan teniet doen. Als men vandaag de dag de wonderen van profeet Mozes salam wil zien, hoe kan men die dan zien? Hebben de Joden nog steeds de staf van Mozes en heeft deze nog steeds de kracht om in een slang te veranderen? Enzovoort. Zo hielden de wonderen die door alle profeten werden verricht op, toen zij overleden. Maar de wonderen van onze heilige profeet sallallahu alaihi wasallam zijn zodanig dat zij levend zijn en in elk tijdperk voortbestaan. Het feit dat deze wonderen levend zijn en niet ophouden, toont duidelijk aan dat alleen de leer van de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam levend is. En dus ook zijn profeetschap. Het eeuwige leven werd aan niemand anders dan de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam gegeven. De reden waarom zijn leer levend is omdat de vruchten en zegeningen ervan zich zelfs vandaag de dag nog manifesteren. Net zoals 1300 jaar geleden. Er is vandaag de dag geen andere leer waarvan de volgelingen de zegeningen en vruchten die zij ontvangen kunnen toeschrijven aan hun religie en kunnen beweren dat zij een teken van Allah zijn geworden. Echter, door de genade en welwillendheid van Allah de Almachtige vinden we zelfs vandaag de dag voorbeelden van de zegeningen en genadegaven van de leer van de heilige Koran. Evenals al die gunsten die men ontvangt wanneer men werkelijk in de voetsporen van de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam treedt. Zo heeft God Almachtig deze gemeenschap opgericht, zodat zij het levende bewijs worden van de waarachtigheid van de islam en om te bewijzen dat door het volledig volgen van de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam deze tekenen en genadegaven vandaag de dag nog steeds manifest zijn, zoals ze 1300 jaar geleden werden tentoongesteld. En tot nu toe zijn er duizenden tekenen geopenbaard. En de beloofde Messias salam heeft in sommige van zijn boeken genoemd. Bovendien getuigt het verstrijken van elke dag van de Ahmadiyya Jamaat van de vervulling van de profetieën die door de beloofde Messias salam zijn genoemd. Niettemin verklaart de beloofde Messias salam verder: ik nodig de leider van elke natie en religie uit om mij uit te dagen door tekenen van hun waarachtigheid te tonen. Er is echter niemand die het waarheidsgehalte van zijn geloof praktisch kan aantonen. Wij geloven dat het woord van God een volmaakt wonder is, en met vaste overtuiging beweren wij dat geen enkel ander boek daaraan kan tippen. Ik zeg op grond van ervaring dat als iemand een willekeurige zaak uit de Koran zou kiezen, elk daarvan een teken en wonder op zich is. Neem bijvoorbeeld de leer ervan. Het is een buitengewoon wonder, en dat is ook zo. De leringen stemmen overeen met een diepzinnig wijs systeem en zijn zodanig op de natuur van de mens gebaseerd dat geen enkele andere lering in de plaats daarvan kan worden aanvaard. De heilige Koran vervolmaakt en completeert alle voorgaande leringen. Thans kan ik, door slechts één aspect van zijn leer voor te stellen, bewijzen dat de leer van de heilige Koran de meest superieure en een wonder op zichzelf is. Neem de leer van de Torah als voorbeeld. Als wij haar leer analyseren op basis van de noodzaak van de huidige omstandigheden, vinden wij dat haar nadruk lag op vergelding en bestraffing. Een oog voor een oog, een tand voor een tand. Integendeel, de leer van het evangelie is geheel gebaseerd op vergeving en geduld. In die zin dat het stelt dat als iemand een ander op de wang slaat, hij ook de andere wang moet toekeren. Als iemand je dwingt een mijl te gaan, ga dan 2 mijl met hem mee. Als iemand je hemd wil, geef dan ook je jas. Evenzo vindt men in elk hoofdstuk van de Torah en de evangeliën deze leerstellingen, waardoor men ziet dat de Torah naar het ene uiterste leunt en de evangeliën naar het andere uiterste. De heilige Koran geeft echter bij elke gelegenheid de leringen die evenwichtig zijn en in overeenstemming met de situatie,
welk gebod men ook overweegt, men zal merken dat de leringen van de Koran passend zijn en in overeenstemming met de omstandigheden. Ook al aanvaarden wij dat de bron van alle leringen dezelfde is, toch kunnen wij niet ontkennen dat zowel de Torah als de evangeliën meer gericht zijn op een bepaald aspect. Maar alleen de leringen van de Koran zijn in overeenstemming met de aard van de mens. Het is onjuist om te zeggen dat de leer in de Torah naar één uiterste neigt en daarom niet van God afkomstig is. Het is onjuist om te zeggen dat de leringen van de Torah niet door God zijn gezonden. Inderdaad is ook de Torah door God gezonden. Het feit is dat gezien de omstandigheden van die tijd deze Koranleer niet effectief zou zijn geweest. En aangezien de Torah en de evangeliën voor een specifiek volk en plaats waren. Dat wil zeggen, de evenwichtige leer die nu is gegeven, zou voor die tijd ondoelmatig zijn geweest. In die tijden was een leer van vergelding, zoals vermeld in de Torah, nodig. En aangezien de Torah en de evangeliën voor een specifiek volk en plaats waren, dat wil zeggen, de leringen van de evangeliën en de Torah werden voor een specifieke plaats gezonden, hebben zij om deze reden andere aspecten van hun leringen niet in detail vermeld. Maar omdat de Koran voor de gehele mensheid en voor elk volk is, zijn de daarin vermelde leringen afgestemd op de ware aard van de mens. En dit wordt wijsheid genoemd. Wijsheid betekent wada'u shay fi mahallihi. Dat wil zeggen iets op de juiste plaats zetten. Deze wijsheid is dus alleen geleerd door de heilige Koran. Zoals reeds gezegd, zijn de leringen van de Torah onnodig streng en voeden zij het verlangen om wraak te nemen. Daarentegen legt de leer van de evangeliën de nadruk op onrechtvaardige vergeving. De heilige Koran verlaat deze beide uitersten en presenteert een tijdloze leer. Jaza'u sayyi'atin sayyi'atun mithluha, wa man afa wa aslaha, fa ajruhu ala Allah. Doch de vergelding van het kwade is het daaraan gelijke. Maar wie vergeeft en verbetering voor ogen houdt, zijn loon rust bij Allah. De beloofde Messias, alayhi salatu wassalam, vestigde de suprematie van de heilige Koran over alle andere geloven, met zoveel moed en met zulke grote tekenen in een tijd dat het land onder Brits bestuur stond en de kerk een enorme invloed uitoefende. Desondanks daagde de beloofde Messias salam de uitmuntendheid van de heilige Koran boven alle andere godsdiensten openlijk uit en vreesde zelfs niet in het minst. Dit komt omdat hij degene was die door Allah de Almachtige in dit tijdperk was gezonden. In volledige onderdanigheid aan de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam en met het doel zijn leringen te verspreiden. Dit is precies wat we vandaag de dag zien in de literatuur en leringen van de beloofde Messias salam. En vandaag de dag gaat de Ahmadiyya-gemeenschap door met het bevorderen van die missie. Echter, degenen die beschuldigingen uiten tegen de Ahmadiyya-gemeenschap beweren dat Ahmadis de heilige Koran aanpassen en onteren. Terwijl hij de noodzaak en het belang van de heilige Koran uitlegt, verklaart de beloofde Messias salam een sterk argument ter ondersteuning van de noodzaak van de heilige Koran is dat alle voorgaande boeken, beginnend met de Torah en eindigend met het evangelie, gericht zijn tot één bepaald volk, namelijk de kinderen van Israël, en in duidelijke woorden stellen dat de daarin vervatte aanwijzingen niet voor het algemeen nut zijn en beperkt zijn tot de kinderen van Israël, maar de heilige Koran is gericht op de hervorming van de hele wereld en is niet gericht tot een bepaald volk, maar stelt duidelijk dat hij is geopenbaard ten behoeve van de hele mensheid en dat de hervorming van iedereen zijn doel is. Er is dus een belangrijk verschil tussen de leer van de heilige Koran en die van de Torah wat betreft de geadresseerden. De Torah stelt bijvoorbeeld dat men niet mag doden en de Koran stelt dit ook. Het lijkt er dus op dat de Koran deze instructie die in de Torah stond heeft herhaald, maar dit is geen herhaling, want de instructie van de Torah is alleen voor de kinderen van Israël.
en verbiedt hen alleen te doden. De Torah houdt zich niet bezig met anderen. De heilige Koran daarentegen heeft betrekking op de hele wereld en verbiedt de hele mensheid iemand onrechtmatig te doden. Evenzo zijn alle andere bevelen in de heilige Koran gericht op de hervorming van de gehele mensheid, terwijl de Torah zich alleen beperkt tot de kinderen van Israël. De beloofde Messias ﷺ verklaart verder: deze bewering van de priesters is volkomen onjuist, dat de heilige Koran niets nieuws heeft voorgesteld met betrekking tot Tawhid en in zijn andere geboden. Een dwaas kan zich laten misleiden door te denken dat de Torah Tawhid vermeldt, evenals de geboden met betrekking tot aanbidding en de voorwaarden daarvoor. Dus wat is het dat in de Koran vermeld is dat uniek is? Wie echter nooit over het woord van God heeft nagedacht, kan hier alleen maar aan ten prooi vallen. Het moet duidelijk zijn dat er een belangrijk aspect in verband met het bestaan van God is, waarvan zelfs geen spoor in de Torah te vinden is. De Torah vermeldt niet de ingewikkelde details met betrekking tot de verschillende stadia van Tawhid. De heilige Koran vertelt ons niet simpelweg dat we ons moeten onthouden van de aanbidding van afgoden, mensen, dieren, voorwerpen, hemellichamen en Satan. In feite bestaat Tawhid uit 3 stadia. De eerste is voor de algemene massa die verlossing zoekt van de toorn van de Almachtige God. Het tweede stadium is voor die specifieke mensen die een sterkere band met God zoeken dan de rest van de mensheid. En het derde stadium heeft betrekking op een nog bijzondere groep mensen die de hoogste stadia van nabijheid tot God willen bereiken. In het eerste stadium moet men naast Allah niemand aanbidden en niets aanbidden dat beperkt en een schepping is, of het nu op de aarde of in de hemel is. Het tweede stadium van Tawhid is dat men God almachtig beschouwt als degene die werkelijk de invloed heeft in zijn eigen zaken en ook in de zaken van anderen. En dat men niet zo sterk afhankelijk is van de fysieke middelen, dat deze als gelijkwaardig aan God almachtig worden beschouwd. Bijvoorbeeld als men zegt: als die en die persoon er niet was geweest, zou ik een dergelijk verlies hebben geleden. Of als die en die persoon er niet was geweest, zou ik volledig geruïneerd zijn. Dit soort vertrouwen op anderen is ook shirk en druist in tegen het begrip Tawhid. Als zulke woorden worden uitgesproken met de bedoeling dat men werkelijk denkt dat die personen van grote betekenis zijn, dan is dit ook shirk. Het derde stadium van Tawhid is dat men in zijn liefde voor de Almachtige God zijn persoonlijke verlangens moet verwijderen en zich volledig moet wijden aan zijn grootheid. Waar is zo'n concept van Tawhid in de Torah? Evenzo is er geen vermelding van hemel of hel in de Torah, behalve dat er hier en daar op gezinspeeld wordt. Ook de volledige vermelding van de volmaakte eigenschappen van de Almachtige God is nergens in de Torah te vinden. Als de Torah een hoofdstuk zou bevatten zoals in de heilige Koran: Qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad, wa lam yakul lahu kufuwan ahad, dan zouden de christenen misschien gered zijn van de benarde situatie van het aanbidden van de schepping. Evenzo heeft de Torah de verschillende stadia van het vervullen van de verschillende rechten niet vermeld, terwijl de Koran deze op de meest volmaakte wijze heeft vermeld. Er staat bijvoorbeeld: Inna Allaha ya'muru bil adli wal ihsani wa ita'i dhil qurba. Voorwaar, Allah gelast u goed met goed te vergelden en wel te doen aan anderen en te geven als aan verwanten. Met andere woorden, men moet medetogen tonen aan de mensheid, uit een natuurlijk verlangen. En niet met de bedoeling er gunsten voor terug te krijgen, net zoals een moeder mededogen toont voor haar kind. Bovendien is de Torah, in tegenstelling tot de heilige Koran, niet in staat geweest het bestaan van God, zijn eenheid en zijn volmaakte eigenschappen te bewijzen, door middel van rationele argumenten. In feite heeft de heilige Koran alle verschillende leerstellingen vermeld en ook de noodzaak van de goddelijke openbaring en het profeetschap bewezen door middel van rationele argumenten. Hij heeft elk onderwerp op filosofische wijze uitgelegd en het daardoor gemakkelijk te begrijpen gemaakt voor hen die op zoek zijn naar de waarheid. Al deze argumenten worden in de heilige Koran op zo'n perfecte manier gepresenteerd dat niemand hetzelfde kan doen. Er is bijvoorbeeld geen enkel argument dat het bestaan van de Almachtige God bewijst dat niet in de heilige Koran te vinden is. Een sterk argument ter ondersteuning van de noodzaak van de heilige Koran is dat alle voorgaande boeken, beginnend met de Torah en
eindigend met het evangelie, gericht zijn aan een bepaald volk, namelijk de kinderen van Israël, en in duidelijke bewoordingen stellen dat de daarin vervatte aanwijzingen niet tot algemeen nut strekken en beperkt zijn tot de kinderen van Israël. Maar de heilige Koran is gericht op de hervorming van de hele wereld en is niet gericht tot een bepaald volk, maar stelt duidelijk dat hij is geopenbaard ten behoeve van de hele mensheid en dat de hervorming van iedereen zijn doel is. Er zijn vele andere extracten in verband met de uitmuntendheid, de verheven status en de suprematie van de heilige Koran, die in de toekomst inshallah vermeld zullen worden. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر